Dus Aruba está contra, e como mencionar acaba, e vooral é forma de proceder de Hof. Hof, você não pode chegar bem e bimbisa para Aruba com a costa em Cubai e botar bypass parlamento, bypass nós, o pueblo. Não por. Nessa ponta, não sabe que Aruba está pensando, está começando uma ideia original. Já 4 mil, quase 5 mil firmas, essa aqui é o que nós está pensando. Nós não queremos a lei bem. Então, casar-se é importante, você está caminhando para bem. E me que bisa aqui, nós também seguimos buscar firma. So, mais firma, mais claro raspar é señal tá. So, ainda com 5 mil ambos bisa, ya. Não. Nós que 20, 30 mil e pico firma. Para onde é mais, com 3 partidos não está para fora coisa aqui. E me tenho visto de 3 partidos não aqui. Tem mais que o matrimônio mesmo sexo que não está planeando ribaje. Vai não ter um programa de governação. E você vai mirar lei de abortos está riba num programa. Lei de eutanásia está dentro num programa. As bandas de matrimônio mesmo sexo que porta peligroso tem essa aqui também. Mas você tem planear para matar baby primeiro que não nasce. Você tem planear para whatever mata ainda 5 não por abrir na boca bisa sabe não ainda está cansado é dolor de cabeça vamos matar vamos acabar com ele. Anto parlamento me nota que o parlamento é um lugar para coisas assim. Moral se é povo que está moral, cristiano, estima Deus e coisas assim. Se ou não? Right? Dus, o primeiro-ministro avisa nós que nós temos a fase final para chegar a uma decisão se vai casar-se, se ou não. A deadline é março 6. Entretanto, nós seguimos busca firma. E já que não, e que pede ao povo de Aruba, não queda hora até hora nós chega para a firma. Sali busca firma. É maneira de mais lieta online. Fácil. Se você vende, que não está compreendendo com online, puntra bonito. A vendia nieto não sabe bom como vai online assim não coisa. Não pode guiabo. É fácil. Aqui bom não parar. Se tem algum ende não, que tem blate não, se você não firma ainda, bem firma. Bem firma. Então nós também seguimos busca firma. E nós não temos recurso não que grupito aí tem. Mas nós também assim nos best. Que pouco que nós temos para o pueblo. Há a chance de, please, bem firma. E mostra que bota for, contra, e etc, para compreender que, epa, Aruba lanta, Aruba da moral, Aruba da cristiano, Aruba não quer aqui. E muito menos uma lei de abortos e uma lei de eutanásia. Aruba, sua cultura não está assim. Nós não está assim. Então, passou América está aqui, Canadá está aqui, even Holanda está aqui, sei que nós temos quase a coisa. Right? Estudante está welcome aqui, não, mas comportar. Respeitar o mês, respeitar nós. Porque para nós respeitar nós também. Afgelopen woensdag, wat afgelopen woensdag met het schip gebeurd is niet op zichzelf staand. Is niet op zichzelf staand. Men wil dit soort feesten meer. Maar ik heb met zakenmensen gesproken op het eiland. Zakenmensen die ook niet bij de kerk horen, bij wijze van. Want er wordt al heel snel gezegd, ja, die pastoors die zitten vol met haat. Maar het is veel meer dan dat. Het was zo immoreel dat zelfs zakenmensen die er officieel belang bij zouden moeten hebben, ze waren vervuld met afgrijzen. Dus het is niet alleen de pastoors. Het zijn niet alleen de gelovigen. Er zijn zelfs mensen uit de gay community die dit verworpen hebben. Die zeggen, dit kan niet. Dus laten we onze ogen openen, want dit is niet op zichzelf staand. En als we niet handelen, als we denken, het gaat wel over, het schip is weer weg. Weet dit, er komt een nieuw schip. Er komt een nieuw vliegtuig. Er komt een nieuw initiatief. Waarbij ze denken, hier kunnen we geld uitslaan. Hier kunnen we invloed mee uitoefenen. Dit is leuk voor Aruba. We hebben voor een kort moment gezien hoe een vloedgolf van deze mensen het eiland heeft overspoeld. En iedereen bij verrassing heeft gegrepen. Maar laten we nu waakzaam zijn. De Bijbel zegt, niemand weet wanneer de dief komt. Maar als je had geweten dat hij komt, dan waak je. Laten we waken.
Laten we onze ogen openen. Laten we bidden. Niet alleen voor ons land en voor onze community. Maar ook laten we bidden voor de mensen die in de leugen, want het is een leugen, gevangen zitten. Laten we bidden voor iedereen. Laten we liefdevol zijn, want dat is niet alleen de taak van ons als christen. Maar het is ook de ervaring die mensen hebben met Aruba. We zijn een warm, liefdevol, gastvrij eiland. Laten we dat altijd blijven, maar tegelijkertijd paal en perk stellen aan wat we wel en niet willen. Alsjeblieft, wees niet bang om je mond open te doen, maar spreek het uit. De Bijbel zegt, Jezus zelf heeft gezegd, wie zich voor mij zal schamen, voor hem zal ik me schamen. Maar wie voor mij uitgekomen zal zijn, voor hem zal ik uitkomen. We hebben allemaal rekenschap af te leggen. Niet alleen voor de kiezers, niet alleen voor de mensen in onze kerk of voor onze maatschappij. We hebben bovenal rekenschap af te leggen voor de levende God. Hij is niet historisch. Hij is niet dood. Het is geen geschiedenis. Hij is een levende realiteit. En zijn hart huilt over wat hier op Aruba gebeurt. Jezus heeft nog een ding gezegd. Wie niet voor mij is, is tegen mij. Wie niet met mij verzamelt, die verdeelt. Laten we met elkaar verzamelen. Zielen die gewonnen moeten worden voor Jezus. Handtekeningen om een statement te maken. En alsjeblieft, laten we onze armen voor iedereen openen om ze te vertellen van de liefde van God. Maar verwar de liefde van God niet met dingen die hij niet accepteert. Vele mensen zeggen, ja, God is liefde, dus alles moet kunnen. We staan hier omdat God paal en perk heeft gesteld aan homoseksualiteit.